uit gedichten voor de kleine reus. Ik ben het lonken en het flonken, de felle zon door waterwolken omhelst mij. Niemand raakt mij aan. Al zing ik, kling ik mij te pletteren, windjammer in jammerwind. Alleen het schuimen streelt mijn zinnen. Als de sterren blinken, dan kom ik om het spaarne te doen stijgen. Ik lach door een gat in de dijk en de wilde mannen zwijgen. Ik zie Jezus op een zwart schip. Dit is mijn klipperslied. Van zout, van een rif, een vee die sneeft in zee. Haar emmer steent, haar emmer steent. Versta de walvis, niet de mens. Het leven trekt hem naar de dood. Ik hoor de maan. Ik heb geen naam. Wolken zinken, zwijgend leer ik bij u spinnen, kruisje maken, stilte achter stenen straat. Dat is eigenlijk de prelude van een soort brandbom die ik aan het schrijven ben al 20 jaar. Mijn testament komt eraan voor publicatie in Awater. Een klein voorsmaakje, gebaseerd net voor Barcelona, op een bloederig incident. Daar ga ik mee afsluiten. Het heet dan ook Onder het bloed. Die avond werd een jong concertpubliek opgeblazen. Harde knal, enorme klap, lichtflits en metalen moeren. Een been, een meisje tast naar haar open maag. Dit was het nieuws van de dag. Sloeg in als een bom. Nieuws dat inslaat als een bom, zou je dat niet schrappen? Doop je pen in de door de nacht gewassen inkt. Hang het vers nog niet te drogen, het vallen van de vink. Open je lodderoog voor alles wat je tegenkomt. Er moet nog aan gewerkt worden. In ieder geval kom ik daaraan toch op een avond. Een man met een baard voorbij. En die was haai, ik weet niet wat precies Jezus. Hij zat in zichzelf te roepen. Sterrenboodschap, lacht, eenzaamheid wordt een ontmoetingskracht. Het blijkt Jezus met zijn koekoekseieren in de wind. Tomaten gekocht, nu skypend op zijn millifiets. En dit is echt gebeurd. Hij slipt in een tramspoor, valt en zoekt zijn smartphone. Tussen de gebarsten paradijsappels. Ik snel naar hem toe. En dit is wat hij zegt, de sterrenjongen uit de lange laan. Ik ben een zeejongen, ver weggevlogen met de reigers. Ik zing voor mijn zeemeisje. Vogels, kom gauw. De zeeklokken tikken, de zeesterren klinken. Een goed glas wijn. Een verlaten straat, alleen de camera's waken. Dan kijkt hij omhoog. Het is oneindig en maar goed ook.